Wel overwogen keuzes dragen meer gewicht dan vluchtige beslissing. We leren vaak het meeste op momenten dat we missen. Dus koestert wat hij eet en durft te investeren. Doet niet jou voordat je het weet, zie het beslist evaporeren in het vluchtige. Want alles is vergankelijk, voor even aanwezig, maar op een dag niet meer toegankelijk verdween. Tussen de plooien van het verleden, misschien was iets niet verloren dat je het nooit al hebt gegeven. Moment dat er de deuren sluit, had er een ander oom. Niemand van ons die weet hoe dat verandering gaat lopen. Maak obstakel is de kansen, levensles en vermomming. Elke rechte baan en maar waren door de vele kromming. Soms is te ver gezegd die je kunt dichter brengt. En is een ergernis een middel voor ontwikkeling. Soms is het in de rapte dat je vertraagd wordt. En is het foute antwoord die voor de juiste vraag zorgt. Soms uit je full controle ten maar houd je niks vast. Het is moeilijk voor een evenwicht te treffen op de x-as. Maar elke strijd is maar een fase der progressie. Er zit waarde en ieder baarlijk zijn impressie. Soms uit je full controle ten maar houd je niks vast. Het is moeilijk voor een evenwicht te treffen op de x-as. Maar elke strijd is maar een fase der progressie. Er zit waarde en ieder baarlijk zijn impressie. We kunnen maar juist op je eigen ervaring voortgaan. Het is niet omdat je blootje loopt, je moet er eruit gaan. Al zie je nog groen achter doorn en trek je bij gevolg. Paars zo woede moet je niet laten uit je lood slaan. Dat wil niet zeggen dat je daar een roze bril moet dragen. Maar zwartkikkers zijn vaak te veel verspilde dagen. Weet dat ieder ten zijn waarde en belang draagt. Want anders word je kleurenblind, dan ga je niet meer verschil kunnen maken. We moeten over een innerlijke stilte waar. En kracht sparen tijdens milde vlagen. Zodat je sterk genoeg zit dat je moet plotseling gevangen van de kelte dragen. Voor goed te scoren moeten we af en toe aan zilverbaan. Het meeste bereiken we met gematigdheid. Aardissen is niet zomaar een kleine aardigheid. Zo moet de basis zijn maar uit dat we verdraaien. Niet naar laten zijn maar het is raar in je anstraan. Je aantraan, zonder dat je negativiteit moet aantraan. Soms kun je niet anders dan er aantraan. Meeste in het leven moet even kickstarten en hang doen. Niet slappen aan dat de gepaste dit waan. Het is niet dank wijsheid, wil niet al leren, maar mijn ondervinding met mijn eigen communiceren zou ik groeien. Het is voor mij een vorm van reflecteren en ik deel het in de hoop dat ook junder kunt inspireren. Soms uit je full controle ten maar houd je niks vast. Het is moeilijk voor een evenwicht te treffen op de x-as. Maar elke strijd is maar een fase der progressie. Er zit waarde en ieder baarlijk zijn impressie. Soms uit je full controle ten maar houd je niks vast. Het is moeilijk voor een evenwicht te treffen op de x-as. Maar elke strijd is maar een fase der progressie. Houd je dus maar vast aan wat je hebt, want voordat je weet is het verdwenen. En blijf je achter met de leegte, het drang naar het verleden. Niks te zien, we ook de eeuwigheid gaat ooit eens integreren. Al dat nu aanwezig is, gaat dat per dag evaporeren. Dus zie het is gewoon niet als vanzelfsprekend. Zit dankbaar voor al dat je ooit zal gaan krijgen. Het goede en het slechte moet je beide kunnen accepteren. Want dus leven is een eindeloze les in balanceren.